Voor het eerst in Nederland deze middeleeuwse gevechten. Waarom? Omdat het tijd wordt. Ik bedoel, het komt wat uit het Oostblok en hier en daar overal ben toernooien. En in Nederland hebben we eigenlijk net echt zo'n groot officieel toernooi. En dat wordt heel tijd. Mensen komen uit de sport in de kunde komen en die kunnen eens zien wat het echt inhoudt. Hoe goed zijn we al ondertussen? Nou, ik denk dat we hartstikke leuk erbij zijn. Ik denk dat er een hele leuke ploeg vechters uit Nederland komt die ook wel steeds meer vinden. En helemaal op zo'n toernooi, dat is natuurlijk hartstikke leuke thuiswedstrijd in die zin. En bevreugde ploegen, zo neem ik het maar even. Con-collega's, maar misschien zeggen, die er van heine ver naar komen om te vechten en om zien te leren wat de sport is, maar ook om zien te leren wat bekend. En Jules Grabke, nou, wie door het festival, voor het 5e jaar, het Imaginarium Festival. En als lustrum heen we het idee van jongens, we moeten hier wat spektakel heen halen, we moeten hier wat oorzoos heen halen. En ja, toen hebben we de gearwerking met HNBN inschakelen en we zijn van we willen zoiets als Battle of the Nations, wat dit hier in Barcelona weer, dat willen we hier naar Nederland halen. Een bondsgerelateerde wedstrijd, iets heen, want het is hier in Nederland wel vaker, alleen al iets te doen. En we gewoon grut. Je maar een goed man of net. Het is de eerste keer dat dit in Nederland te zien is. En het is een groot spektakel, het is een middeleeuwen, het is een mooi festival erbij. Er zijn vechten van de hele wereld. We hebben mensen uit Polen, uit Duitsland, uit Denemarken, Engeland en van zelfs uit Nederland. En ja, we gaan er wat moois van maken.